stuk. En ons babytje hebben we nu eindelijk ook weer gevonden. Tijdens het oogsten van de rijst mogen de boeren hier de helft van de rijbaan gebruiken. Zij halen de rijst van het veld af en zij leggen die in het midden van de rijbaan om te drogen en om de rijstkorreltjes van de planten af te halen. Dit gebeurt door middel van de waterbuffel. Die trapt daarop zodat de rijstkorreltjes loskomen. En dan laten ze nog enkele dagen de rijst in het midden van de rijbaan drogen om die daarna dan naar de fabrieken te brengen. Deze boeddhistische tempel hier in Sri Lanka is 180 meter hoog. Dus ja, een klein beetje hoger dan onze kathedraal. Maar mooier, daar valt over te discussiëren. We zijn hier op het Sri Lankese nieuwjaarsfeest. Bij ons is dat al eventjes gepasseerd. Maar hier is dat blijkbaar op 13 april. Jongstleden hebben ze nieuwjaar gevierd. We zijn nu op een plaatselijk feest en gaan eens kijken wat er allemaal te zien valt. Satar pera nimiti duture sasar dukha nisa etir viya ekiya e godata munindu bana asa sansara gamane tanha asha. Senasum amuve sielu dukhnive senasum amuve.